Amen. Laten we zitten voor de glorie van God. We bidden voor het woord van God. Hef je stem op voor de glorie van de Heer. Parole de la vie, Seigneur Jésus-Christ. Tika ete molimo no akamba biso katikati na nyonso. Dat Jezus mag leiden in alle dingen. Pona lokumuno teza la musika na biso na kombo na Yesu Kristo. To bondeli bongo petolo bi elongo. Amen, amen, amen. Amen. Kijk naar je naaste en geef diegene een lach. Geef diegene een lach. Geef diegene een lach. Amen. Amen. Bien-aimé liloba lelo. Geliefde, het woord van vandaag. We praten over iets wat heel erg belangrijk is. La vérité triomphe toujours. We praten over dat de waarheid altijd zal overwinnen. Zijn jullie daarmee eens? La vérité triomphe toujours. De waarheid zal altijd overwinnen. Want mensen het willen niet, geliefde. Dat de duivel het wil niet, geliefde. De waarheid zal altijd overwinnen. Halleluja. Amen. Wat is de waarheid? De waarheid is simpelweg de karakter van iets wat ervoor zorgt dat iets waar is. Amen. De waarheid is praat over dingen die reëel en echt zijn. Amen. Amen. Wanneer wij kijken naar overwinning, zien we altijd dat de waarheid overwint. Want triomferen, dat is de winst naar binnen brengen. Dat wil alleen laten zien dat je wint. Dus dat wil zeggen dat jij bovenop dingen zit. Dat wil zeggen dat jij dingen voorbij gaat. Wanneer jij de overwinning binnenhaalt, ben je aan het regeren. Dus de waarheid triomfeert altijd, geliefde. De waarheid kan nooit verliezen. Zeg amen. Geen enkele dag zal de waarheid verliezen. Het zal altijd stand houden. Halleluja. Amen. Wanneer we praten over dat de waarheid altijd triomfeert, we zien het woord altijd. En dat kan, is tegenovergestelde van soms. Van sommige keren. Sommige keren is iets anders. Het kan winnen zoveel als het kan verliezen. Maar als we altijd neerzetten, dat wil zeggen dat het altijd zal overwinnen in elke tijd. Ik wil zeggen tegen iemand dat de waarheid er altijd is zonder dat het stopt. Het zal er altijd zijn. Het zal voor eeuwig zijn. Het zal altijd winnen. De waarheid is net zoals een riem. Zeg amen. Mijn kleding kan groot zijn, maar als ze mij een riem geven, dan ga ik het strak zetten en dan gaat het mij passen. En deze middag wil ik aan iemand zeggen, loop in de waarheid, want het is jouw gesp. Hoe jouw maat is, zo zal de waarheid samen met jou lopen. Halleluja. Halleluja. Amen. Vérité is een ceinture. De waarheid is een riem. Het is de kracht van een persoon. Zoals jij en ik zijn vandaag. Hetgene wat ons staande houdt en wat ons kracht geeft is de waarheid. Halleluja. Amen. Wanneer we het woord waarheid zien, zien we ook dat het tegenovergestelde iets heeft. Dat wil zeggen de leugen. Halleluja. Amen. De leugen is het tegenovergestelde van de waarheid. En de zonen van de duivel hebben veel leugens in hun. Zeg amen. Wandel niet in leugens, geliefde. Lieg niet veel en ik moet ook niet veel liegen. Want het liegen, of je het wil of niet, de waarheid kan nooit worden verslagen. De waarheid zal komen zodat het de leugen kan verslaan. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. De leugen is iets slechts. Laten we mensen zijn die
zijn. Wanneer we spreken dat we de waarheid zullen spreken. Wanneer we handelen dat we echt mogen zijn. Het zal goed zijn, want God zal dan altijd met ons zijn. De waarheid is net als een trap. Het heeft geen haast. Het wandelt. En iemand is aan het wandelen. En op de manier hoe diegene loopt, neemt de waarheid hem rustig aan totdat hij zal aankomen op de bestemming. Maar de leugen is als een lift. Het gaat iemand in keer zo meenemen. Het gaat heel snel omhoog en omlaag met de leugens. Maar de waarheid zal altijd gaan met de trap, zodat hij degene kan tegenkomen die met de lift is gegaan. Halleluja. Klap voor de naam van Jezus Christus. De waarheid zal altijd triomferen. Halleluja. Amen. Premier point bien-aimé, tozolobela pona tina na oetali. Famille biologique. Het eerste punt is onze biologische familie. Halleluja. Amen. Famille biologique. Biologische familie. Genèse chapitre 37 le verset 28. Genesis 37, 28. Genèse 37 le verset 31 34. Genesis 37, 31 tot 34. Genèse chapitre 45 le verset 3 à 4 virgule verset 24 à 28. En dan nog 45, 3 tot en met 4 en 24 tot 28. En we zijn in onze eigen familie. La vérité triomphe toujours. De waarheid zal altijd triomferen. Bien-aimé zana mwana moko avant dernier na kata famille na bango. Er is een kind die bijna de ene laatste kind was in hun familie. Na ya Joseph. En hij heette Jozef. Bien-aimé mwana oya kolota ndoto 2 fois. Dit kind gaat 2 keer dromen. En hij gaat het tegen zijn broeders vertellen. En in die droom ziet hij dat hij zal regeren. God laat hem zien dat hij zal regeren en domineren. En in die droom zou hij net zoals een herder zijn. Maar zijn broeders waren niet blij met dit. Ze hadden haat gekregen hierdoor. En ook jaloezie door dit. Er zal een dag aanbreken dat hun vader hem stuurt om te kijken naar zijn broers. En het jongetje komt aan om naar zijn broers te gaan in blijdschap. Zodat hij kan vragen hoe het gaat met zijn broers. En die 10 personen die zijn broers waren, zagen hem vanuit de verte aankomen. Kijk, de ziener van dromen. Hij is nu aan het komen. We gaan hem vandaag vermoorden. En dan gaan we eens kijken van waar die dromen zich kunnen vervullen. Jozef is aan het aankomen. Hij weet niet dat ze zijn dood zijn aan het comploteren tegen hem. Ze hadden allemaal dezelfde vader. Het was Jacob hun vader. En hij was aan het komen met blijdschap. En hij was dichtbij ze. En ze hebben zijn kledij gescheurd en afgepakt. Ze hebben hem zo gelaten. En hij begreep niet wat er aan de hand was. Ze hebben hem gepakt bij kracht. En ze hebben hem ergens neergegooid. En ze hebben in een put gegooid en in die put was niets. Er was ook geen in die put waar hij was gegooid. Diegene is in, het kind is in de put. En hij is bloot bijna. En zijn broeders zijn aan het komen. En ze zijn aan het eten. En ze zeiden, we moeten iets doen voor hem. Maar één van hun zegt, we mogen hem niet vermoorden. Laten we hem gewoon verkopen. Dat hij weg mag gaan. Dat hij ver weg van ons zal zijn. Dat hij ver weg van onze vader mag zijn die veel van hem houdt. Dan gaan we kijken welke droom zich gaat vervullen. En dat waren Ismaïten, die waren aan het komen. En hun waren mensenhandelaars. Zodat ze die konden verkopen in Egypte. En dus de Ismaïlieten zagen we. Ze dachten ze, ja, we hebben gewonnen vandaag. Laten we hem uit de put halen, zodat ze hem kunnen verkopen. Jozef ziet dat ze hem uit de put halen. En hij denkt dat ze genade over hem hebben. Maar ze hebben hem uit de genade uit de put gekocht, zodat ze hem kunnen pakken.
Amen. Halleluja. Amen. Joseph azobima na joie. Jozef gaat naar buiten in blijdschap. Prison na ngai ya libulu esili. Hij denkt, ik ben uit de gevangenis die deze put was. Nazokoma na liberté. En ik ben nu weer in de vrijheid. Azoyeba te eloko nini natandi ya mabe ezozela ye. Maar hij weet niet dat er slechte dingen hem staan te wachten. Le verset 28. Vers 28. Le verset 28. Genèse chapitre 37, le verset 28. Au passage de marchands de Madianites, ils tirèrent et le firent remonter Joseph hors de la citerne et ils le vendirent pour 20 cycles d'argent aux Ismaélites qui l'amenèrent en Égypte. Amen. Amen. Hij dacht dat het klaar was. En hij was geschrokken. De Ismaëlieten waren daar. Hij ziet hoe andere slaven gebonden zijn en hoe ze halfnaakt zijn. En hij begreep het niet. Maar hij was verbaasd. Toen de Ismaëlieten geld begonnen te trekken. En ze gaven de muntstukken. Jozef begrijpt niet wat er gebeurt. Hij zegt, wat is er nu met dit geld? Ik zie hier geen vis. Wat willen ze van ons kopen? Ik zie hier geen vruchten. Wat willen ze kopen van ons? Zijn broeders gaan zeggen, hij is het. Jozef begint te huilen. Hij heeft geen hulp. En ze hebben hem ook vastgebonden zoals de andere slaven. En ze waren naar Egypte aan het gaan. Vanavond zou de waarheid triomferen, geliefde. Voor hun was Jozef weg. Voor hun was Jozef verwijderd uit de familie. Maar hij is nu heen gegaan. Maar ik wil zeggen tegen iemand, als jouw broers waarmee je bent geboren, dat ze denken dat er slechte dingen met jou zullen gebeuren. Dat ze zullen denken dat er slechte dingen met jou gaan gebeuren. Dat ze jou kunnen elimineren. Maar in deze middag is jouw hulp de Heer die van de hemel komt. De Heer die alle dingen controleert. Hij is aan uw kant. Dat is waarom Jesaja 41 zegt dat je niet moet vrezen. Want ik God ben met u. Je moet nooit twijfelen. Want ik zal jou komen om te helpen. Want mijn rechterhand zal altijd triomferen. Jozef is aan het huilen. Maar daar zijn die dingen dus begonnen. Halleluja. Amen. Tindikangai. Duw mij. Of laat mij vallen als je wil. Op die manier gaat God mij pakken. En hij zult mij oprapen. Dat hij jou ook mag oprapen. Dat jouw biologische familie verbaasd mag zijn. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Geliefde, Jozef is naar Egypte gegaan als een slaaf. En hun waren achtergebleven. Hoe gaan we het nu doen? En nu komt er iets voor de leugen. Omdat we zijn kleed hebben gelaten, laten we een dier doodmaken. Halleluja. Amen. Laten we die bloed pakken, zodat we het aan papa kunnen laten. Dat we hem kunnen zeggen, het was een dier dat hem heeft gepakt, die hem heeft vermoord. En daar is de leugen begonnen. Halleluja. Amen. En ze hebben een dier zijn bloed gepakt. En ze hebben het in het kleed gedaan. En deze middag, elke leugen voordat ze jouw familienaam kunnen verwoesten, gaat jou niet vermoorden. Hun leugen is het bloed van een lam. En het kleed is van u. Maar wat ze zullen zeggen, zal niet over u gaan. In de naam van Jezus. Amen. Omdat het niet uw portie is. Zeg, het is niet mijn portie. Het is wel mijn naam. Maar wat ze zeggen is niet mijn portie. Omdat dit niet mijn portie is, dan is dit ook niet waar het mij gaat. Ze hebben een bebloed kleed gebracht voor hun vader. Kijk goed, dit is het kleed van uw kind. Degene die liegt, die heeft een grote broer die heet voor de gek houden. Halleluja. Amen.
Ze weten dat ze liegen, maar ze willen doen lijken dat het de waarheid is. Maar in hun hart weten ze dat ze liegen tegen de vader en de vader voor de gek houden. Tromperie, grand frère, ya mensonge. Voor de gek houden is de grote broer van de leugen. En de vader kijkt. En hij kijkt naar het kledij. Hij zegt, dit is mijn zoon. Zij wisten dat ze zouden zeggen, dit is van mijn kind, wat was van Jozef. En ze hebben hun leugen verteld aan hun vader. Want degene die liegt heeft altijd de manier hoe hij wil gaan. Hij gaat iets opzetten. En hij gaat een introductie zetten. En hij heeft ook een voortgang van hoe het gaat. En hij heeft ook een conclusie van het verhaal. Amen. Amen. En zijn vader, wanneer hij dat heeft gezien, zegt hij, het is een wild dier die jouw kind heeft opgegeten. 33, 34. Jacob l'a reconnu et dit, c'est la tunique de mon fils. Une bête féroce l'a dévoré. Joseph a été mis en pièces et il déchira ses vêtements. Il mit un sac sur ses reins et il porta longtemps le deuil de son fils. Alléluia. Amen. Amen. Tata comprendre que ça mon ananga. De vader begreep, dit is mijn kind. Ze hebben een leugen gezegd over dat een wild dier hem heeft vermoord. Jacob heeft zijn kledij uitgedaan. En hij heeft een linnen zak gedragen. En hij is aan het rouwen. En hij begon te rouwen. En hij begon te huilen om Jozef. En hij heeft gezegd, een wild dier heeft mijn kind opgegeten. Maar zij weten dat het een leugen is. Geliefde, ik weet niet welk probleem jij nu doorheen gaat. Famille non biologique. Misschien in jouw biologische familie. Parce que c'est tout un esprit. Want het is een geest. Want de mensen waarmee we zijn geboren. Het imago van de 10 kinderen van Jacob. Toen ze zagen dat Jozef was overwinnen. Toen ze de ster zagen van hun broer. Toen ze de goedheid zagen van hun broer. Het waren mensen die waarmee zijn geboren en hun hart is verdorven. Ze zijn nooit blij. En ze gaan in de leugen. Oh, hij heeft de hekserij gedaan. En hij heeft de familie daarin gezet. En ze beginnen mensen te diaboliseren. En ze gaan naar omen om te diaboliseren. En ook bij de tantes doen ze hetzelfde. En ook bij neven doen ze hetzelfde. Want ze willen dat iedereen in de familie jou ziet als een soort duivel. Zodat ze jou zien als een viezerik, als iemand die gemeen is. Maar in werkelijkheid is het niet zo. Het is dus iets van, het is de haat die het zo doet. Er is niets ergens dan de hypocrisie in de biologische familie. Zijn jullie daarmee akkoord? Als jullie daar akkoord mee zijn, klap voor Jezus. Hypocrisie moko ya nye. Er is niks ergers dan de hypocrisie. Na kata famille biologique is terrible. In de biologische familie. Dikana bakisa lisusu jalousie posée. En de jaloezie die echt geposeerd is. Na kata famille biologique. Die in de biologische familie is. Halleluja. Amen. Lelo bato ba vie na bango ba komi komona bango bato mabe. In vandaag zien we mensen als slechte mensen. Banani ba monte kuwana. Maar iemand heeft iets opgezet. Bato ya botamaki na bango. En je zal zien dat de mensen waarmee zijn geboren verantwoordelijk daarvoor zijn. Want ze beginnen je anders aan te kijken in de familie. Want de mensen waarmee je bent geboren hebben jouw naam gezet in dingen waarbij je niet betrokken bent. Jacob aumeli balobi longtemps. Day na day. Jacob was heel lang aan het rouwen. In de Bijbel staat lang. Wanneer ze zetten lang in de Bijbel is het een lange tijd. Het was niet iets korts. En de kinderen komen nog om de vader te troosten, maar ze waren aan het liegen. Ze waren vergeten dat de waarheid altijd triomfeert. Het heeft gedaan dat de waarheid altijd zal triomferen. En ze hadden gezien hoe ze zijn kind hadden achtergelaten. En de droom die
had gedroomd, had hij gezien in Egypte. En daar in Canaan wisten ze niet. Omdat God altijd de waarheid is en standvastig daarin is. En nu is het moment gekomen dat hij moet trappen op de mensen die leugens. En er zou hongersnood uitspreken waar ze broers zijn. En ze gaan naar de plek waar overvloed zal zijn. En ze zien een jonge man die goed is gekleed en er heel goed uitziet. Hij staat tegenover hun. Jozef herkende hun, maar hun herkenden Jozef niet. Omdat de dingen waren veranderd. Zijn kleding was veranderd. Hij was al koning in Egypte geworden. Jozef gaat zien dat ze 2 keer voor hem zullen knielen. De waarheid triomfeert altijd. Hij had gedroomd dat ze 2 keer zouden knielen voor hem en zo is het ook gebeurd. Halleluja. Amen. Jozef keek naar hun. Kijk naar deze broeders. Kijk naar deze slechte mensen. Ze hadden gepland om iets slechts te doen, maar de Heer heeft het veranderd naar iets goeds. Deze middag, omdat de familie slecht over jou praat, dat de Heer het verandert naar iets goeds. In de naam van de Heer Jezus die krachtig is. Want u bent niet de slechte persoon waarover zij praten, want u bent iemand die goed is. Dus dat de waarheid mag komen en de familie mag laten zien dat u een goed persoon bent. Dat het alle manieren mag gebruiken om dit te doen. Want de waarheid triomfeert altijd. Halleluja. Amen. Jozef gaat alle mensen naar buiten roepen. En hij gaat tegenover de mensen die hem hadden vermoorden staan. En ze dachten dat hij al was gestorven. Genèse chapitre 45, le verset 3-4. Joseph dit à ses frères, je suis Joseph. Mon père vit-il encore? Mais ses frères ne purent lui répondre car ils étaient troublés en sa présence. Joseph dit à ses frères, approchez-vous de moi. Et ils s'approchèrent. Il dit, je suis Joseph, votre frère, que vous avez vendu pour être mené en Égypte. Mololo. Halleluja. Je suis Joseph. Ik ben Jozef. Bankate. En alle kettingen waren zo gegaan. Parole de Dieu is zijn esprit. Parole de Dieu is zijn vie. Is het leven. Op dit moment. Jij geliefde. Je bent aan het huilen. Je hebt verpest. Jouw reputatie hebben verpest. In de familie. Dat dit woord. Dat het jou nu mag achtervolgen. Dat dit woord. Het werk mag doen in uw leven. In de naam van de Jezus Christus die krachtig is. Voor je familieleden. Dat je gaat zeggen dat jullie waren mij vermoorden, maar de Heer heeft het veranderd tot iets goeds. Halleluja. Amen. Je suis Joseph. Ik ben Jozef. En de broers hadden geen antwoord. Wanneer de waarheid komt, is het net zoals een donder voor de mensen die tegen u hebben gelopen. Amen. Wanneer de waarheid komt, zet het hun op een verkeerde positie voor hun. Daarom hadden ze problemen. Ze hadden geen antwoord om hem te geven. Wanneer de waarheid zijn voet neerzet zo, dan trapt hij de leugen onder zijn voet. Zijn voeten hebben staan op de leugen. En de leugen kan niet meer spreken. Want de waarheid is al naar buiten gekomen. Halleluja. Amen. Ze hadden niets meer om te zeggen. Ze hadden al hun mogelijkheden verloren. Er waren veel stormen. Ze hadden veel onrust in hun hoofd. Ze hoorden ook onweer en golven in hun hoofd. Wanneer de waarheid komt, zal degene voelen in zijn hoofd die het heel verkeerd heeft. Alsof hij misselijk is. Amen. Amen. Wanneer de waarheid komt,
komt er hoofdpijn. Wanneer de waarheid komt, gaan diegenen u niet meer in de ogen kunnen aankijken. Amen. Zeg amen. Ze kunnen u niet meer in de ogen aankijken. Amen. Wanneer de waarheid komt, dan gaat iemands hoofd omlaag doen. Want de waarheid imposeert zich. Want de waarheid staat er altijd. Hij gaat er ook altijd staan. Vandaag, morgen tot in de eeuwigheid. Verité. De waarheid. Verité. De waarheid. Verité. De waarheid. Hij vraagt ze, hoe is het met mijn vader? Leeft hij nog? Point d'interrogation. Het is een vraagteken. Jullie gaan mij nu antwoorden. Want jullie hebben mij gescheiden van mijn vader. Van jaren tot jaren. Omdat jullie mensen zijn die zo liegen. Weet ik ook niet of mijn vader dan wel leeft of niet op basis van jullie antwoord. Het is een vraag die wordt gesteld met een vraagteken. Is mijn vader Jacob nog in leven? Er was geen antwoord. Hij zegt, ik ben Jozef. Kom dichtbij. Kom dichtbij. Halleluja. Amen. En daarna zult u erachter komen dat zijn vader er nog is. Hij zei, ik wil mijn vader zien. Sta op geliefde. Sta op. Luister naar wat ik ga zeggen. Alles wat ze over mij hebben gezegd in de familie, dat ik iemand slecht ben geworden, door jaloezie, door haat die ze hebben tegen mij, na dit woord, dat de waarheid mag opstaan, dat het mij de overwinning mag geven, in de naam van Jezus Christus. Amen. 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 We zitten in de naam van Jezus Christus. Papa. Behaal mijn vader. Maar het is nu de beurt van de waarheid. En ze waren verbaasd. En hij heeft strijdwagens gestuurd. Dat jullie mijn vader mogen ophalen. Dat jullie hem mogen vertellen hoe de Heer mij in de grootheid dit heeft gezet. Het is Jozef die ze dat heeft gezegd. Laat jullie niets verbergen. En hij heeft gezegd, hoe jullie gaan op weg moeten jullie niet ruzie met elkaar maken. Het zijn leugenaars. Halleluja. Amen. Dat jullie geen ruzie mogen maken onderweg. In de familie, wanneer ze complot tegen jou hebben gezet, tegen jouw leven, als ze een groep hadden gemaakt, wanneer de waarheid zou komen, ze komen op één weg, maar ze gaan in 7 wegen ver weg van elkaar. Je zou zien dat ze goede vrienden waren. Het zal stuk gaan, want de waarheid is gekomen. Amen. Amen. Ik wil dat jullie mijn vader en niet dat jullie ruzie gaan maken onderweg. En toen ze bij de vader zijn aangekomen. En zeg het maar, jullie gaan het opnieuw. Jullie gaan het opnieuw zeggen. Jullie hebben waarheid, jullie hebben leugens verteld, nu moet de waarheid verteld worden. Want de waarheid staat. En de waarheid domineert altijd. Dus nu moeten ze hun vader vertellen. Ik hou veel van vers 26. Luister het antwoord van de vader. Ils lui dirent, Joseph vit encore, et même celui qui gouverne tout le pays d'Égypte. Mais le cœur de Jacob resta froid, parce qu'il ne les croyait pas. Comment dit? Joseph vit encore. Ze hebben gezegd, Jozef nog. Dat jullie mogen genezen in de naam van Jezus. Dat jullie mogen genezen in de naam van Jezus. Mijn broeder genezen in de naam van Jezus. Als je hadden begraven in de familie dat de Heer jou mag helpen op dit moment. Ze zeggen tegen de vader, de Jozef leeft nog. Je bent niet vermoord. De Heer heeft jou de gerechtigheid van de Heer was er. Halleluja. Amen. Degene die altijd de waarheid heeft. De waarheid zorgt ervoor dat de persoon juist is. Hij was weer aan het genezen.
En hij zei, kom. Tala bashara tindi. Kijk de wagens die hij heeft gestuurd. Yende motazo gouverne kuna. Hij is degene die is aan het regeren Kaka daar. monoko ye bimisa kilokuta po na yo. Kaka monoko ne ko bimisa verite po na yo. En de woord, Betela Yesu Christo maboko. de mond die leugens heeft uitgesproken zal ook de waarheid voor jou uitspreken. Amen. Amen. Tata na bango babia komi froid. Hun vader was koud geworden in zijn Ao hart. comprendre soute. Hij begreep het niet meer. Babi mwana sa kufa ndenge ni susu aza na bomo. Want ze hebben gezegd dat kind is overleden. Hoe kan het dat hij weer leeft? Het zijn dingen die mensen doen in de familie. Je zit je afvragen. De leugens die ze hebben gedaan. Zijn we niet samen geboren of wel? Hebben we samen op dezelfde plek geslapen of niet? Hebben we uit hetzelfde bord gegeten of niet? Komen we uit hetzelfde buik of niet? Halleluja. Amen. Dus ze hebben iemand koud gemaakt. Jacob was koud geworden. Maar op die dag dat ze hebben gezegd dat Jozef nog leeft, hebben ze ook hun vader vermoord. Het is op dat moment dat diegene niet om te geloven. Ze hebben zijn rug aangeraakt en het was koud. En ze waren nog steeds aan het lopen. Papa, continue. Tina 28. Ils lui rapportèrent toutes les paroles que Joseph leur avait dites. Il vit les chars que Joseph avait envoyés pour les transporter. C'est alors que l'esprit de Jacob, leur père, se réanima. Mololo, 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 mololo. Et Israël dit, c'est assez. Joseph, mon fils, vit encore. J'irai et je le verrai avant que je meure. Voor Jezus Christus. Histoire à vérité. En nu is het verhaal van de waarheid gekomen. En de vader is de geest dat het woord van vandaag u mag redden. Dat het woord van vandaag u mag reanimeren. Hoe het Jacob had gereanimeerd. Dat u vuur mag pakken. Want het woord van God is leven. Dat het in uw leven hun werk mag doen. Jacob heeft gezegd dat ik ga naar mijn vader mag zien. Voordat ik zal sterven. Maar hij is in leven. Jacob heeft zijn kind gezien. En Jozef is gegaan en vorm gevallen. En hij heeft zijn hoofd op de borst van zijn vader gedaan. En hij begon te huilen. En hij was heel veel jaren voorbij gegaan. Dat de Heer u goed mag doen. Alle wonden voor uw hart die ze hebben gedaan in uw familie. Alles wat ze hebben in uw leven gedaan. Dat de Heer u goed mag doen zoals Jacob heeft gedaan. Jacob had niet verwacht dat Jozef nog in leven was. Zoals Jacob Jozef heeft gezien. Dat uw ogen ook de overwinning van God mogen zien in alle dingen. In de naam van Jezus Christus. We zijn met die mensen, het is een geest. Ze willen niet dat iemand naar voren gaat in de familie. En als je heel goed naar ze kijkt, zul je ze horen zeggen. Want we hebben geen broederschap meer. En je ziet ze zeggen. Sinds je naar Europa bent gekomen heb je een ander karakter. Maar ze kunnen er niet tegen. Een positie waar God u heeft gezet. Dat het fysiek mag zijn of spiritueel. Ze zoeken altijd problemen voor een persoon. We zijn net zoals Eliab. Het was de eerste geboren van Isaïe. En hij was voor de mensen. En hij begon te zeggen tegen David. Wat ben je hier gekomen om te kijken naar de strijd? Je bent iemand van hoogmoed. Je hebt slechte bedoelingen in jouw hart. En voor de mensen zo is hij David aan het verlies maken. Hij geeft hem dingen die niet in leven zijn. David was niet iemand van hoogmoed. Eliab was iemand met jaloezie omdat hij niet gezalfd was. We hebben mensen in de familie die niet goed zijn. Hij is aan het liegen, maar David was niet hoogmoed. Ze zeggen dat David slechte dingen had in zijn hart. David zei altijd dat mijn geest de naam van de Heer mag lopen.
En David heeft goede dingen gedaan. Maar hij was daar 40 dagen de eerstgeboren, hij deed niks. Dat God u helpen in de familie. Of u het wilt of u het niet wilt, ze zullen altijd zijn in de familie. Ze zoeken altijd waar hun broer in probleem is en dat is geen probleem voor hun. Want hun hart is al verpest. Door u. Amen. Amen. Dat u wordt geholpen door dit woord. We kunnen dezelfde familie zijn, maar we zijn niet op dezelfde manier gezaaid. Kain kan nooit Abel zijn en Abel kan nooit Kain zijn. Dat u mag helpen. Dat u fysieke kracht mag hebben. Amen. Amen. Dans la société. In de gemeenschap. Buiten. Genèse chapitre 39, le verset 7 à 20 et 21. Et Genèse 41, le verset 14 à 46. Dans la société. In de gemeenschap. Na libanda. Buiten. Bien aimé, son akatia famille biologique zo yinda bongo siko na libanda. En als het al ergens in de familie, laat staan buiten. Hoe gaan we dat doen als we met andere volwassen mensen zullen tegenkomen? Zeg amen. Halleluja. Amen. We zijn altijd met Jozef. Want ze hebben hem verkocht bij de Potifar. En Jozef was aan het werken. Omdat God met hem was. Ils ont progressé, biloko nyonso tu oya Potifar. Was alles van de Potifar aan het welvaren. Bible zo detail biso que Joseph azalaki bogara kosakana te ne longi memi na taille. De Bijbel zegt dat Jozef een knappe jongen was en ook een goed figuur had. Nzokande mwasi wana ya Potifar. De vrouw van Potifar. Azolula Joseph. Die was weg van Jozef. Atali bogari na ina taille na ye. Hij keek naar hoe knap hij was en naar hoe goed hij gevormd was. Dus het is zo dat de vrouw van Potifar de werkers pakt en van hun man maakt. Niet schrikken dat als de vrouw van de baas iemand pakt, want dat deed de vrouw van Potifar ook. Ze begint te zeggen tegen Jozef dat we van elkaar mogen houden. Slaap met mij. Slaap met mij. Ze weet dat mais spirituellement mololo. Ze was vergeten dat Jozef zo een slaaf was in de wereld, maar spiritueel gezien was hij een groot persoon. Hij wandelt met God. Daarom zeg ik dat het maakt niet uit in welke situatie u zit, dat u nooit God moet verlaten. Joseph azomona makambo, mais Joseph azako souffrir, azokutana na makamba minene, mais azotika nzambe te, azotika kobanga nzambe te. Jozef was in verschillende situaties en hij was aan het lijden, maar hij heeft God nooit verlaten en hij heeft de vrees van God ook nooit verlaten. Slaap met mij. Joseph a lobi jamais. Jozef zei tegen hem nooit. Mobali no pesinga makambo nyonso tu na contrôler. Die man heeft mij alles gegeven zodat ik alles kan controleren. Behalve u. Parce que zali mwasi na ye. Want u bent zijn vrouw. Koki ko simba mwasi na ye te. Ik kan zijn vrouw niet aanraken. U bent de vrouw van iemand. Po Joseph azotambola na maloba na Nzambe. Omdat Jozef in het woord van God liep. Ayebi ke na 10 commandements. Wist u dat in de 10 geboden staat? Na verset oyelo is er een regel waar staat dat je niet zal slapen buiten het huwelijk en niet zal vreemd gaan. Hij heeft het afgewezen. Deze vrouw had echt iets gekregen tegen Jozef. Elke uur was ze hem aan het treiteren. Op een dag er was niemand thuis. Jozef was naar binnen gegaan om te gaan werken. En die vrouw had Jozef toen gegrepen. Jozef heeft gezegd, laat mij los. Ik kan niet zo zondigen, het is een grote zonde voor de Heer. En deze vrouw brak Jozef sterk vast. En ze heeft gezien dat Jozef zijn kleding heeft achtergelaten. Hij heeft toch gelaten en hij is naar buiten gegaan. En daar is de leugen begonnen. Vers 13. À 14.
Met 14. Lorsqu'elle vit qu'il lui avait laissé son vêtement dans la main et qu'il s'était enfui dehors, elle appela les gens de sa maison et leur dit, voyez, il nous a amené un Hébreu pour se jouer de nous. Cet homme est venu vers moi pour coucher avec moi, mais j'ai crié à haute voix. Alléluia. Amen. Batikeli elamba. Ze hebben de kleding achtergelaten. Mosoyo sikoyo inspiration ye. Ze heeft inspiratie gekregen om te liegen. Abandi koganga. Ze begon te gillen. Batamisala baye. En andere werkers zijn gekomen. Bamona bwelamba Joseph upene En ze zien ineens het kleding van Jozef dicht bij haar. Ze zegt, zien jullie? Hebreu yo baye libiso yawa. Deze Hebreeën die we hebben aangenomen. En hij is gekomen om met mij te spelen. En ze zegt niet gelijk mij, maar ze zegt iedereen, zodat iedereen iets tegen hem heeft. En toen ik heb geschreeuwd, is hij weggegaan. Waarom heb ik zijn kleding gepakt? Ik wil tussen haakjes gaan in dingen. Attention, prévention, surtout eza prévérité. Niet elk bewijs is echt bewijs. Ik weet niet of u mij heeft begrepen. Prévention, eza prévérité. Niet elk bewijs is echt bewijs. Preve mususu motakoyi kozala nango me sikoyi fo yeba eloko yango sikoyi komi na maboko na ye ndenge nini. Het kan bewijs zijn, maar u moet u afvragen hoe kan dit ineens in die persoons handen komen? Zeg amen. Ekomi na maboko na ye na ndenge nini. Hoe is het in diegene's handen gekomen? Elamba eza ya Joseph. Het is de kleding van Jozef. Halleluja. Amen. Il s'agit de l'elamba de Joseph. Het ging om het kleding van Jozef. Mais siko makambo moso ya soloba. Maar niet de dingen die deze vrouw zegt. Het was niet zo. Jozef had de vrees voor de Heer. Zij wou dat Jozef ging zondigen. Jozef is weggerend. En ze heeft nu de waarheid naar een leugen veranderd. Jozef wou met mij slapen. En daarom toen ik heb gegild is Jozef weggerend. Terwijl ze dit zei was Jozef zijn dingen in de handen. En ik ga terug. Niet bewijs is echt bewijs. Attention. Pas op. Halleluja. Amen. Moto soki poso yo ya lingaki soka kokisite akoselaka moto pe makambo. Als iemand zijn wens niet kan vervullen, kan hij ook liegen voor een persoon. Lobelanga amen. Zeg amen. Halleluja. Amen. Abi ayeko sakanelela biso. Hij heeft gezegd hij is met ons komen spelen en de mensen zijn weggegaan. En de Bijbel zegt ze heeft de kleding gepakt en ze is op haar man gaan wachten. Verset 17. Vers 17. Alors elle lui parla ainsi. L'esclave hébreu que tu nous as amené est venu vers moi pour se jouer de moi. Ah, kune pa batalobaki. Die Hebreeën komen te spelen tegen ons. Omoni siko lokuta okokanga moto lelo soka lobeli yo ndenge okomona lobe ayeni histoire kaka yango mais abalusi yango ndenge mosu parce que vérité ezate. Ziet u hoe iemand liegt dat hij vandaag iets zegt en morgen zegt hij iets anders omdat er geen echte waarheid is. Verset 17 alobi ndenge pa mobali na ye. Eza isu ebrete ekomi esclave. En nu in vers 17 is het niet eens een Hebreeër meer, nu is het ineens de slaaf alleen. Jouer de nous ekomi jouer de moi. En is niet meer heeft gespeeld met ons, maar heeft gespeeld met mij. Omondenga chanjango. En ziet u hoe ze het heeft veranderd? En ze zegt, als ik tegen mijn man zeg het is een slaaf, dan gaat hij heel boos worden. Want een slaaf, want het is een persoon die we hebben gekocht. Het is een gevangene van ons. Kijk naar deze gevangene. Kijk naar deze hulppersoon. Kijk, degene die is gekomen onder gebondenheid. Dat is een slaaf. Halleluja. Amen. Die is gekomen om te spelen met mij, uw vrouw. En nu is de man ook boos geworden. Als u verder leest, ziet u dat hij Jozef in de gevangenis heeft gegooid. En toen verset 21. Ekutana te na prison ya Potiphar atiaki Joseph na verset 20. 21 ya makambo mosusu. Joseph na kata prison. Genèse chapitre 9 verset 21, la Bible déclare: L'Éternel fut avec Joseph et il étendit sur lui sa bonté et il le mit en faveur aux yeux du chef de la prison. Alléluia. Amen. Akoti prison. Hij is de gevangenis ingegaan.
Voor hun. Door de leugen van de vrouw en de man heeft het geaccepteerd. Maar degene die boven de kapitein Potifar staat, de baas van alle bazen, de baas van alle bazen, de koningen van de koningen. De Bijbel zegt dat hij met Jozef was. En hij heeft zijn goedheid laten zien aan Jozef. Halleluja. Amen. Daar in de gevangenis was hij nog steeds met de vrees van de Heer. Maar hij had nog steeds dromen en hij kon het niet uitleggen aan mensen. Maar in de gevangenis begint hij dromen uit te leggen. Wanneer ze liegen in de gemeenschap, daar waar de schaamte is ook ophemeling komen. Daar uit de gevangenis waar hij was gegaan, dat is waar Jozef dromen heeft vertaald. Ook waar Jozef de gouverneur is geworden. Het was niet op een andere plek, het was alleen daar. Het was alleen daar. Jozef op de ezel. Papa, toke na 41, Genèse 41. Napunda. Hij was op de ezel. Ministre. En hij was al minister geworden. Elambe changé baba oro na njoto amati napunda. Hij had goud op zijn kleding en alles. Hij was achter de farao. Tanga sisi kosola na farao alati bateni. Toen hij klaar was met praten met de farao had hij dingen aan. Le verset 46. En toen hij naar buiten ging in vers 46. Genèse chapitre 41 verset 46. Joseph était âgé de 30 ans lorsqu'il se présenta devant Pharaon, roi d'Égypte. Et il quitta Pharaon et parcourut tout le pays d'Égypte. Klap voor Jezus Christus. Et triomphé. Hij had getriomfeerd. La vérité triomphe toujours. De waarheid triomfeert altijd. Na Egypte, Moi sa Potifar. De vrouw van Potifar. Potifar. En Potifar hadden de reputatie van Jozef verpest. Ze hadden hem een verkrachter gemaakt. En in hetzelfde Egypte, de God die in leven is, de waarheid van dingen kent, heeft hij Jozef ook verhoogd alleen in Egypte. En zelfs daar in Egypte. Halleluja. Amen. En dat is hoe de mensen van Egypte hebben begrepen. Dat Potifar heeft gelogen. Dat God mag binnenkomen wanneer ze liegen in de gemeenschap. Dat God voor u mag binnenkomen. En dat hij in uw vriendschappen, waar ze voor hebben gelogen, dat God mag ingrijpen. Dat waar u werkt, dat ze waarover u hebt gelogen, dat God mag ingrijpen. In de naam van Jezus. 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 Waar u woont, dat waar ze voor u hebben voorgelogen, dat de Heer de waarheid mag brengen. In de naam van Jezus. Halleluja. Amen. Zoals in de media, waar ze u voor hebben gelogen, als ze uw naam hebben gezet, in dezelfde media, dat de waarheid ook naar buiten mag komen. Klap voor de naam van Jezus. Ze hebben gezegd hij wandelt. Hij heeft in heel Egypte gewandeld. Ik heb gezien. Toen hij was aan het gaan, alle mensen waren op hun knieën. Want Farao heeft gezegd, als hij langs gaat, moet hij op hun knieën. Iedereen op hun knieën. En hij kijkt zo. Kapitein Potifar. En hij ziet de Potifar. Kapitein Potifar. Je moet stoppen met liegen, jij Potifar. Er is een vrouw die zich is aan het verstoppen. Jozef zei, we gaan hier langs. En hij is achter de rug opgegaan. En hij ziet de vrouw van Potifar. Stop met liegen. Premier ministre. Mensen hebben gesproken en zeggen, kijk, de minister-president.
Jozef. Nzoka ne makamba ya viole yaka lokuta. Oh, dus die dingen over verkrachten waren nep. Potifar alia ifaya wapi? Want als Potifar wil even, waar moet hij nu naartoe gaan? Potifar alia ifaya wapi? De vrouw van Potifar om te eten, waar moet ze eerst langs? Potifar alia ifaya panani. Waar moet hij langs? Waar moet zijn vrouw langs om te eten? Ze moeten komen naar u. Door de waarheid. Door de waarheid. Door de waarheid. Het triomfeert altijd. Halleluja. Amen. De waarheid is erg. Ja, terrible. Het is erg. Nana bonne nouvelle pona tina na yo. En ik heb een goed nieuws voor u. Triomfakaka. De waarheid triomfeert altijd. Je ne mourras pas. U zult niet sterven. U zult leven. En u zult getuigen van de goede dingen van de Heer. Amen. Wij hebben het allemaal gezegd. Het is in Psalm 118. Ik zal niet sterven. Ik zal leven. En ik zal getuigen van de goedheid van de Heer. Dat mijn vijanden het willen of niet. Dat de duivel het wil of niet. De demonen het willen of niet. Dat de heksen het willen of niet. Dat de magiërs willen of niet. Ik zal niet sterven. Ik zal leven. Ik zal getuigen van de goedheid van de Heer. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Fate. Jezus is levend. De Bijbel zegt een goede reputatie is zwaarder dan rijkdom. De Bijbel zegt ook weer over een goede reputatie. Is beter dan een dure parfum die heel lekker ruikt. Maar vergeet niet. We kunnen onze reputatie behouden. Maar er zijn ook mensen die dezelfde geest hebben als de vrouw van Potifar. Ze gaan alles doen om uw schone kleding vies te maken. Ze gaan er alles voor doen zodat ze uw kleding vies kunnen maken. U moet niet bang zijn. Degene die Jozef had rechtvaardigd, gaat u ook rechtvaardigen. Niet huilen. Want wat ze hebben gezegd is ook niet wat u bent. En of ze het willen of niet. De waarheid triomfeert altijd. Halleluja. Amen. U moet uw reputatie behouden, want het is belangrijk. Maar laten we niet vergeten dat er mensen zijn met de geest van de vrouw van Potifar. Ze doen alles om u gewoon vies te maken. Maar niet bang zijn, want al maken ze u vies. De Heer van die leven is aan uw kant. En zijn rechtvaardigheid zal u altijd doen overwinnen. En iedereen van buiten zal zien dat niet zo is. Amen. Amen. Ze hadden ook gelozen voor Mephibosheth. En toen David was teruggekomen, heeft Mephibosheth de waarheid gezegd tegen David. En hij begreep dat Tiba had gelogen. En hij zei, geef alles aan Mephi. En toen ze hadden gelogen, zei dat alles van Tiba was. En toen Mephibosheth was gekomen, zei hij, geef het maar terug. David heeft ook begrepen dat de waarheid triomfeert. Hij hield erg van het antwoord van Mephibosheth. Hij zegt, we gaan het niet verdelen. Dat u alles krijgt. Ja. Want de waarheid deelt nooit met de leugens. Dat het zo is of niet zo is. Amen. Halleluja. Zoals in de media. Iemand die nog niet eens heeft gedoucht zit op een stoel.
En hij begint de naam van iemand te zeggen. Ze hebben hunzelf nooit tegengekomen. Ze hebben elkaar nooit gegroet. Hij kent het leven van die persoon niet. En hij begint te creëren. De geest was van de vrouw van Potifar. Nu in de eindtijd dat mensen ook naar domme dingen willen gaan. En er zijn ook heel veel mensen die haar volgen. En zij is aan het praten. Maar ze is aan het liegen tegen die mensen. Het probleem is dat YouTube haar gaat betalen. Dat de media haar gaat betalen. En is de reputatie aan het verpesten. Maar ze weten niet dat er ook Jozef zijn in de wereld. Zelfs al gaat hij in de media. Al gaat hij naar WhatsApp. Al gaat hij langs de radio. Jozef zal altijd Jozef zijn. Want de waarheid triomfeert altijd. Zijn God zal komen. En zijn God zal hem doen overwinnen. En die zal laten zien dat die mensen zijn van leugens. Laatste punt. In het spirituele aspect. Help ons. Help ons. Matthieu chapitre 28 et le verset 2 à 4, virgule, le verset 11 à 15, virgule, le verset 18 à 20. Alléluia. Domaine spirituel. Domaine spirituel. Alléluia. Amen. Yesu na bomoto. Jezus in het lijf. Azoebisa bango. Hij zegt tegen hun. Omoni tempeloyo. Kijk, zien jullie deze tempel? Botonga ngo so 40 ans. Jullie hebben het misschien 40 jaar geleden gemaakt. Bukango. Breek het af. Na 3 jours. In 3 dagen. Ngana otongango. Ga ik het weer opzetten. Kijk naar je naaste. We praten over Jezus. Halleluja. Amen. Jezus is aan het lopen. Baso comprendre ye. En ze begrijpen hem. Maar ze liegen nog steeds over wat hij zegt. Nu is het moment aangebroken. En nu is het message. Dan moet hij het woord van God voltooien. En ze hebben hem gepakt. Ja. Ze hebben hem meegenomen. En ze hebben over hem gelogen en belachelijk gemaakt. En ze hebben zijn kleding afgepakt. We laten die reputatie voor jullie. Pak het maar. Want wanneer ze zijn kleding afdoen, is het om hem te doen schamen. Ze zijn iemand aan het verpesten. Maar ze wisten niet dat ze de overwinnaars van alle overwinnaars hadden. Ze wisten niet dat het het woord van God was die zich was aan het manifesteren. En ze hebben hem gespeerd aan de zijkanten. En ze hebben hem op de kruis doen gaan. Eerste dag waren ze niet rustig. De priesters zeiden, geef ons zijn lichaam. We hebben soldaten nodig. Dat ze er overheen gaan. Want deze persoon heeft gezegd, op de derde dag zal hij opstaan. De soldaten zijn omringd om het lijf van Jezus. En ze hebben speren, geweren bij hen. En het is een geweer dat als 1 keer schieten dat iemand uit elkaar spat. Ze wachten tot de derde dag. Tweede dag niets. En nu is die eerste dag en de tweede dag voorbij en de derde dag is nu aangebroken. De derde dag. Het was anders. Vers 2 tot 4. En dat waren de soldaten. Et voici, il y eut un grand tremblement de terre, car un ange du Seigneur descendu du ciel vint rouler la pierre et s'assit dessus. Son aspect était comme l'éclair et son vêtement blanc comme la neige. Les gardes tremblèrent de peur et devinrent comme morts. Amen. Amen.
Bien-aimé, na troisième jour. Geliefd, op de derde dag Basoda bamona kama bele komi koningana. zien ze ineens dat er een aardbeving is. De soldaten. Een aardbeving. Oyo likambo nini yango? Wat gebeurt er nu? Troisième jour yango yango yo. Dit is de derde dag. Halleluja. Amen. Bamona ange auti likolo kakbu akiti. Ze zien een engel uit de hemel komen. Lobelanga amen. Amen. Alatela mbezo ngenga ngenga. En hij draagt iets wat schijnt. Bamona ange yewa na zolongola libanga. En ze zien dat die engel de steun weggaat. En dat die soldaten op mogen vechten met die engelen. Ze gaan vechten met de engelen, maar ze zullen niet overwinnen. De waarheid triomfeert altijd. Halleluja. Amen. En de engel heeft het weggehaald. En hij is erop gaan zitten zoals de Bijbel zegt. En hij is erop gaan zitten zoals de Bijbel zegt. En de waarheid is altijd boven de leugens. De waarheid is boven dingen. Zeg amen. Zeg amen. Ze zeggen dat de soldaten dom waren geworden. En ze waren zoals robots geworden. Uw vijanden die liegen in de dingen van God, dat ze dood mogen blijven. Zodat ze lijden, maar dat ze levend zijn. Dat ze zullen wandelen, maar dat u boven hen bent. Door de waarheid. De waarheid is Jezus Christus van Nazareth. Amen. Jezus zei, ik ben de waarheid. Johannes 16. Amen. Jezus zegt ook in Johannes 11, ik ben de opwekking. De waarheid verandert niet. Jezus staat op. En ze zijn zo gebleven. Wow. Hij is opgestaan. Hij is opgestaan. Er waren veel mensen bij. Die hadden gezien hoe Jezus was opgestaan. En hoe alles was aan het gebeuren. Het waren soldaten. In de dingen van God hebben we soldaten met een verkeerd hart. De neppen gaan altijd tegen de echte. Wanneer je echt kind van God bent, er kan altijd iemand achter u aankomen. Als je een echte dienaar van God bent, er komt altijd een neppe die tegen de echte komt. Maar er was een goede zaad in het tuin. Maar ze zien ook onkruid in diezelfde tuin. Er is ook onkruid in de tuin. Bien-aimé. Liefde. De soldaten waren weer normaal geworden. Als de waarheid is gekomen, dan gaat de waarheid niet bewegen. Dan gaat de leugen niet bewegen. De soldaten die gingen. Ze waren gegaan naar de mensen die Jezus haten. En er waren ook hoge priesters. De soldaten in vers 11 zeggen, diegene is opgestaan. Maar luister nu. In vers 12 tot 15. Ceux-ci, après s'être assemblés avec les anciens et avoir tenu conseil, donnèrent aux soldats une forte somme d'argent. En disant, dites, ces disciples sont venus de nuit le dérober pendant que nous dormions. Et si le gouverneur l'apprend, nous l'apaiserons et nous vous tirerons de peine. Les soldats prirent l'argent et suivirent les instructions qui leur furent données. Et ce bruit s'est répandu parmi les Juifs jusqu'à ce jour. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ba vivre vérité. Kijk nou met de vérité surtout. De soldaten die alles wisten. Dat Jezus was opgestaan. Ze hebben ook gezegd, we hebben dit zo maar de vijanden van Jezus, dat zijn niet mensen van buiten. Het waren hoge priesters. En die waren met ze in het dienst van God. Amen. Ze waren met de oudsten. En de oudsten zijn ook in het dienst van God. Amen. Ze zijn gegaan en hebben gesproken. Ze zeiden, we moeten dit ding over de opwekking liegen. Ze hebben al een groot bedrag opgehaald. Dus het was heel veel geld. Ik weet niet of het $1 miljoen was. We geven aan de soldaten. Ze hebben hun iets gegeven.
Itite, ma deblo is a corruption. Oh, ze hebben voorgelogen. Halleluja. Amen. Balesi bango ma deblo. Ze hebben corruptie voorgegeten. Halleluja. Amen. Bachete basoda na mbongo. Ze hebben hun omgekocht. Bazala complice na bango. Zodat ze kunnen samenwerken met hun. Collaborer na bango na mensonge. Dat ze samen kunnen werken in de leugen. Gaan zeggen dat jullie mogen vertellen hier en daar. Dat hij niet is opgestaan. Hij was aan het slapen. En ze zijn gekomen en ze hebben het lijk gestolen. En ze hebben hun propaganda opgestart. Er is altijd de echte. Zal altijd ook de echte blijven. Zelfs al zijn we in de dingen van God. Als je niet echt bent, of je het wilt of niet, de waarheid, leugen zal ze altijd zien. De waarheid zal ook altijd komen. Dus als je al een mascarade doet, dat de waarheid toch zal komen. Dat het licht zal aandoen gaan. Dat het uw mag laten zien. Halleluja. Est-ce que le message est okota? Amen. Gaat het bericht naar binnen. Gaat het bericht naar binnen. Halleluja. Amen. Dit is nog steeds in de dingen van God. Ze hebben dingen gaan zeggen. Maar ze keken naar de waarheid. Er is iemand die de waarheid kent. Maar ze hebben hem opgekocht. En ik weet niet. Van hun was het veel geld. Het kan kleding zijn. Het kan eten zijn. Het kan reizen zijn. Het kan zijn, ze hebben tv voor jou gekocht. U werkt samen met ze. En u draait het op dat het de waarheid mag worden. Maar deze middag, de waarheid zal de waarheid blijven. En de leugen zal de leugen blijven. U gaat nooit samenwerken. Want het licht en het duisternis, die werken ook niet samen. Dus als het leven en de dood, u gaat nooit samenwerken. On a 15 jours. Ça prendra le temps que ça prendra. Het zal de Mais la tijd nemen die vérité het pakt, triomphera toujours. maar de waarheid zal altijd overwinnen. Amen. T'inquiète pas. Mais ce qu'on dit que ce tableau nan zambe na. Want als u wandelt met God, zal de waarheid altijd triomferen. Je veux vérité triompher. Il y a là qui après 13 ans. Van Jozef was na 13 jaar. Van sommigen is zelfs 20 jaar. Zelfs 30 jaar. Maar we weten, het zal de tijd nemen. Die het moet nemen. Maar de waarheid triomfeert altijd. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Jezus is opgestaan. Jezus is naar beneden gegaan. Kijk naar deze mensen, zij gaan liegen, zei Jezus. En de waarheid moet altijd gezien worden. En hij is naar beneden gegaan. En hij heeft de kracht van de dood gepakt. Iedereen die in de buurt was, die dood was, en de mensen waren al uit de graven. Waar is nu jullie leugen? Ze zijn eruit gestaan. Daar is Jezus begonnen onder de grond. Wat hij heeft gezegd is waar. Want hij is de opwekking en niemand gaat dat veranderen. Ze zijn vergeten dat in diezelfde Matthäus er waren ook vrouwen in vers 5 en 6. Ze hadden een vrouw gestuurd om te zeggen, hij is niet meer hier, hij is opgestaan. Ga zeggen tegen de man van God dat we moeten zien in Galilea. En ze gaan hebben gezegd. En zij gaan zoeken in Galilea. En ze hebben Jezus gezien. En Jezus heeft tegen ze gezegd. Tot 20. Alle kracht is mij gegeven. In de hemel en hier op aarde. Ga hij en breek het woord van God. Dat jullie mensen genezen. En dat de boosgeest gaan rennen voor mijn naam. En alle knieën gaan knieën voor mijn naam. Jezus Christus is opgestaan. Hij is levend. Hij zegent. Hij heelt. Hij redt. Hij zet vrij. Halleluja.
Ze waren tegenover de leugenaars. In wie's naam hebben jullie deze persoon gered? En Jezus komt ook in de vorm van de Heilige Geest. De Geest na de opwekking. Ik ga tegenover hen staan. In de naam van Jezus. Jullie hebben gekruisigd. Hij is levend. En hij is opgestaan. En hij staat nu. Het was heel erg verbazend. De waarheid heeft de leugen overwonnen. En kijk nu. Wij zijn ook getuigen van dit. Er is niemand die mij uit Jezus gaat kunnen halen. Dat er niemand u ook uit Jezus mag halen. Want dit zijn dingen waarmee we zien op de wereld. Want als u in de wereld bent, is uw gevecht Jezus zijn gevecht. Maar als u buiten Jezus bent, is uw gevecht uw eigen gevecht. U zult niet overwinnen. Daarom breken wij alleen het woord van God. U neemt het aan als iets moois en u doet het ook. En er zullen een mooie vrucht uitvolgen. Dat de Heer ons allemaal mag zegenen. Amen. Is het bericht naar binnen gegaan? Weten jullie dat Jezus er altijd is? Jezus alleen. Er is niemand die mij uit Jezus had kunnen halen. Er is ook niemand die u uit Jezus kan halen. Er is geen leven buiten het leven. Leven is alleen waar leven is. En het leven is Jezus. Opwekking is Jezus. Waarheid is Jezus. Alles wat we kunnen hebben is Jezus. Het is verborgen in alle dingen, dat is Jezus. Amen. We allemaal staan. Laten we onze handen opheffen.